Power of the Holy Ghost. Dance. Yes. Place up. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. With the power of the Holy Ghost, with the power of the Holy Ghost, with the anointing of the Holy Ghost, with the power and the oil that is in me, I command the heavens to respond on her behalf. Restore tonight. With the power of the Holy Ghost, we command the fire of the Lord. Restore tonight, O Lord. Blaas vanavond, blaas met die kracht van God. Vanavond spreken we die samen van die Heer op je leven. Ontstap vanavond in die geloof. Tot bij die plek van ziel. En die Heer was u vanavond, moeder. Laat het u goed gaan. God breekt vanavond wanden. En God maakt vanavond u vrij. Dat is jouw diamant. Dat is jouw oomlik. Dat is jouw tijd. Dat is jouw seizoen. Dat is jouw dag. Rabakele mandala bro. Zabakele bro. Zabakele mandala bro. Father, we pray for more oil, more of your power, more of your glory. Gebruik al die bediening van die Here. Salva vanavond, Here, met de valse salve. En ik ken dat die Here af. Als daar iemand het willen, wat de Here kan prijzen. Zeg samen bij amen. Zeg samen bij glory. Zeg samen bij Hosanna de Hemel. Iemand je Hosanna. Zapa